Wie zijn de finalisten voor de Tina Award? Ik heb dus een klein geheimpje. Ze heeft echt geen idee. Oh ja, daar zit hij. Oh, chips. Hallo. Hoi. Hoi! Super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op Tina TV. Dit is niet zomaar een video, maar dit is de Tina Awards overval video. Ja, want de Tina Awards worden dit jaar op 18 september uitgereikt in de studio live op Tina TV. Ja, want jullie hebben echt massaal gestemd op jullie favoriete ster per categorie. En wij gaan vandaag de finalisten overvallen. Dus echt super veel zin in. Ja, en heb jij er nou ook zin in? Doe dan zeker even een blauw duimpje omhoog. We gaan voor de 2021 likes. En vergeet je niet te abonneren op Tina TV. En laten we dan maar heel snel gaan beginnen, Joya. Yes, maar voordat we het vergeten, wij gaan ook eventjes de piñatas uittesten. Ja, kijken of het allemaal wel een beetje werkt. Ik heb dus een klein geheimpje. Want we hebben dus net tegen Joya gezegd dat we zo meteen gaan uittesten hoe deze dingen werken. Maar Joya is dus zelf ook genomineerd in de categorie hipste modemeisje. Dus daarmee ga ik haar zo meteen verrassen. Nou jongens, we gaan eens even testen of het allemaal even wel werkt. Even uittesten. Nou, okay, gaan, let's Joya. Go. Oh ja, agressie. Oh god. Ja, dat is een goeie. Oké, op de grond. Ook een wacht, idee. We slaan hem hier ook nog even. Oké, okay, ja. Hup. Oh, dit gaat. Oh. Oké, wacht. Nou, helemaal leuk, helemaal leuk. Ja, nou ja, leuk. Neem maar iets van mij. Hier. Wie weet. Alsjeblieft. Ja. Voor jou. Aan jou toch wel. Hier. Je bent genomineerd. Hier, lees jij eens even wat erop staat. Hoera! Gefeliciteerd. Jij bent één van de vier finalisten voor de Tina Award in de categorie hipste modemeisje. Jij bent echt genomineerd, maar geen grapje. Jij bent echt genomineerd. Serieus? Ja. Nee joh. Ja. Ik dacht, ik ga die grap met jou uit. Ja, nee, ja, maar het is echt haar. Nee joh. Echt. Je zegt net ook nog van de camera af, zei ze, oh, ik wil ook echt genomineerd worden als hipste modemeisje. Ja. Echt. Ik wist natuurlijk al lang dat je genomineerd was. Nee joh. Ik had het eigenlijk echt totaal niet verwacht, want Anne ging dus wat quotes opnemen. Dus ik dacht, nou ja, weet je, zij gaat dat gewoon doen. Ik dacht, en toen zeiden ze van ja, we gaan ook even een piñata kapot slaan voor het shot. En ik wilde dus bij Anne een grap uithalen dat ze dus genomineerd was. Maar blijkbaar was ik dus echt genomineerd. Dus heel leuk. Ik vind het echt heel erg leuk. Ik zet hem op mijn bureau, dat is een goeie. Daar heb ik allemaal van die leuke herinneringen staan en zo. Dan kan ik hem daar zo neerzetten. Ja, dat is een goeie. Wat ik ga doen om te winnen? Ja, natuurlijk alle fans oproepen. Want we gaan natuurlijk wel echt alles aan doen. Dat zou heel leuk zijn. We hebben hier iemand naartoe gelokt, naar de Tina-redactie. En dezegene is genomineerd voor beste TikTok-baas. En misschien kennen jullie hem al. Hij is bekend van de sketches op TikTok. En de juf Ellen TikToks natuurlijk. En we gaan eventjes kijken of hij er ooit is. Ja, laten we even gaan spieken. Kom, ja, let's go. Let's go. Echt heel stil zijn. Ja, jongens, ik zie hem in de weerspiegeling. Oh, hij heeft plaats. Het is dus Pieter Valley. En hij denkt dus dat hij hier een fotoshoot heeft als juf Ellen. Maar dat heeft hij helemaal niet. Nee. Dus we gaan er nu over vallen. Hallo. Hoi. Wij hebben een verrassing voor jou. En het zit in deze piñata. Je mag hem kapot slaan. Ja. Ja. Helemaal hoog open. Ja. Oh shit. Ja? Ja. Oh god. Ja. Nou, ja. Hier. Wat een verrassing. Ja. Kijk eens. Zou het zijn. Je zit bij de laatste vier voor de categorie. Beste TikTok-baas. Helemaal gefeliciteerd. Je komt hier eigenlijk helemaal niet voor emotie. Nee. Het was dit alleen. Oh, nice. Ja. Bij de laatste vier. Ja. Oh, super. Je maakt gewoon kans op de hoort. Ja. Nee, ik had dit niet verwacht. Ja. We hadden net nog wel over. Ja, misschien worden we gek. Hou of zo. Nee, ik zie het. Ik ga het proberen. Nou, daar hebben we. Helemaal gelijk. Dat was super leuk. Ik wist het niet. Ik dacht van alles kan gebeuren. En ja. En nu zit ik hier. Ja, hangt er vanaf van de grootte natuurlijk. Maar ja, ik heb een schuur leeg staan. Als het een hele grote is. Nee, maar ik heb om mijn nachtkastje nog wel een ruimte. Nou, zie je dit en heb je nog niet gestemd? Stem op mij, oftewel juf Ellen. En wie weet win ik de prijs. En dat zou ik enorm tof vinden.
Nou, we zijn hier bij een carpool plek, want we gaan hier TikTokster Esmee Joanna verrassen. En zij is hier met de caravan. En zij heeft echt geen idee dat wij hier haar komen verrassen. Ze denkt namelijk dat ze een interview heeft met de redactie van Tina, die er allemaal vragen gaat stellen. Maar ja, natuurlijk, niks is minder waar. Nee. Wij zijn hier namelijk lekker om haar te komen verrassen en ze heeft echt niks door. Dus we zijn nu een beetje aan het sluipen achter gras. Ja, precies. We moeten even oppassen dat ze ons niet ziet. Oh, pukken. Ze heeft echt geen idee. Je maakt het 12-jarige belachelijk en dan is er alweer iemand anders die 10 seconden reageert van het is een sketch. Surprise! Jij hebt een opdracht uit te voeren. Ja, je mag de ding kapot slaan. Ja? Sla hem helemaal kapot. Je moet echt heel hard kijken. Ja. Echt. Ja, hier mag je hem nog even de barker. Even erop. Ga ervoor. Ja, precies. Heerlijk. Let's go. Laten we gaan. Zit er iets ergens, iets van een brief, ja. Een briefje. Hallo? Ja. Nou, pak hem maar. Oh my god. Gefeliciteerd! Je bent finalist van de ja. TikTokbaan. Leuk zeg! Oh, dat vind ik echt heel cool. Goed zo! Ja. Hoe voel je je? Wat gaat er in je om? Blij! Oh nee, dit vind ik echt heel leuk. Ah, goed zo! Ik vind me dood van jullie. Ja, snap ik. Je hebt het helemaal bedacht. Ja. Je komt hier niet voor een interview. Nee, helemaal niet. Nee? Helemaal niet hoor. Nee. Oh, nee. Ja. Ik had niet verwacht dat nu mij verteld zou worden dat ik een van de finalisten zou zijn. Ik weet niet, ik vond het gewoon een hele gekke plek. Ik denk, nou oké, we hebben hier een interview. Ik dacht, het is gewoon snel makkelijk, want ik ga door op vakantie. Dus ik denk, nou ja, dit was nu de beste locatie. Maar dit had ik echt niet verwacht, nee. Die gaat wel een heel mooi plekje krijgen bij mij thuis. Daar gaat een heel mooi apart tafeltje voor komen. Ja. Nou jongens, ik zou het super leuk vinden als jullie allemaal op mij zouden willen stemmen voor beste TikTokbaas. Want nou ja, ik doe het gewoon met alle liefde. Ik vind het super leuk dat jullie allemaal kijken. En ik zeg elke keer, als ik win, dan onthul ik Thomas Premio! We zitten wel allemaal op te wachten, of niet soms? Wij gaan zo meteen weer verder naar de volgende. Maar eerst gaan wij nog andere talenten verrassen. Ja, en je hoort het goed, talenten. Het zijn namelijk de meiden van de girlband Unity. Zij zijn finalist in de categorie grootste talent. Ja, dus Tina Team houdt ze eventjes bezig aan de telefoon. En zo meteen geven hun de telefoon aan ons. Dan gaan wij ze verrassen. Maar ze hebben geen idee, want... Nee, ja, want zij zijn hier natuurlijk weer naartoe gelokt met, of aan de telefoon gelokt, met dat ze een interview hebben, maar dat hebben ze natuurlijk helemaal niet. Nee, helemaal niet. Hallo! Hallo? Hallo? Verrassen. Ja, wij zijn jullie op dit moment even aan het verrassen, want jullie zijn een van de finalisten van in de categorie grootste talent! Gefeliciteerd! Meiden! Oh my god! Zijn jullie een beetje blij? Goed zo, goed zo. Nee. Wat dachten jullie dat jullie hadden dan? Ja. Ja, nou nee. Nee. Maar vinden jullie dit wel leuker of hadden jullie toch liever vragen gewild? Nee. Ja, nee, oké. Ja, ik denk check het even. Hè. Je weet het nooit. Hé, hey, maar wat, hoe voelen jullie je? Ja, super blij. Ja. Ja, goed zo. Goed zo, goed zo. En wat gaan jullie doen om je voor te bereiden op die grote finale? Nou, ik denk even iedereen laten stemmen op ons. Precies. Ja. We winnen. Stem allemaal op ons, want... Stem op Unity. We willen winnen! Heel goed, heel goed. Unity klonk erg verrast, vond je ook niet? Ja, echt heel erg. Het is ook echt super tof wat ze mogen doen. Maar we gaan nu gelijk door naar de volgende die we via de telefoon gaan verrassen. Die zit namelijk in Griekenland. Bij deze, het is Stefania. En zij is finalist in de categorie grootste talent en hipste modemeisje. Ja, en wij gaan haar dus zo meteen bellen via de telefoon. Ik zie daar al iemand aankomen, dus ik denk dat we moeten opnemen. Spannend. Hi Stef! Hallo! Wij hebben een verrassing. Ja. Jij bent namelijk finalist in de categorie grootste talent en hipste modemeisje. In twee categorieën. Nou, beter kan niet hoor, Stef. Nee. Yes. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Dank jullie wel. Hoe voel je je? Ik voel me echt... Het is een hele grote eer. Wie wil je bedanken? Ja. Nee, maar echt serieus. Het is echt heel erg leuk. En ik vind het altijd leuk. Sowieso, Tina vind ik altijd super leuk. Dus, maar ik vind het echt heel erg leuk dat mensen mij stemmen. En dat ze...
dat ze denken van, nou, we gunnen Steffi een prijsje. Waar zou je je award neerzetten als je wint? Waar zou ik hem neerzetten als ik win? Ik denk op mijn piano in mijn kamer. Wauw, goede plek. Vind ik wel een mooi plekje. Nou meid, ga jij lekker niet genieten van je vakantie? Ja, heel veel plezier. Ja. Nou jongens, we zijn nu aangekomen in Houten en we gaan de volgende finalist verrassen. En hij heeft vorig jaar hetzelfde award al gewonnen, namelijk het woord voor de knapste knapper. Dus misschien hebben jullie nu alweer een idee over wie ik het hier heb. Maar goed, laten we gaan. Toch? Ja, yeah, let's go. Ja. Nee. Hoi Anna. Hallo. Ik heb een shoot. Ik zeg al tegen mijn moeder. Wat blijft hij nou? Ik had een half uur langer kunnen slapen, dacht ik. Je hebt een opdracht. Deze kapot. Ga ervoor. Al je agressie. Mag ook schoppen? Ja. Mag voor mij ook. Ja? Ja. Ja. Ik ga hem gewoon schoppen. Maar niet tegen de camera dan. Want... Oké, komt ie hè? Ja. Oh god, smoe. Oh. Dat niks in toch? Ja, nou ja. Op zich wel. Ja, nou, yay! Yes! Je bent finalist in de categorie knapperd. Leuk! Ja. Gefeliciteerd! Je zit bij de laatste vier. Dankjewel. Ja, ja, wat vind je ervan? Hoe voel je? Ik had niet verwacht eigenlijk, als ik eerlijk ben. Nee? Nee. Waar is jouw award eigenlijk? Waar staat hij? Waar denk je dat hij staat? Ik denk op je nachtkastje, of niet? Bijna. Ik heb zeg maar mijn bed en dan mijn tv en dan heb ik hier zo ook zo'n plank staan en daar staat hij op. Heel mooi. Mooi man. Zeker weten. Lekker voor een nieuwe of? Ja, dat kan er wel bij, ja, eigenlijk. Eigenlijk wel, dus dan moeten we dat wel regelen. Ja. Plekje voor een nieuwe, dat is een goeie. Ik was helemaal met mijn hoofd, ik heb vandaag een shoot, ik zat me voor te bereiden. Dus ik zei al tegen mijn moeder, waarom wachten we niet daar, want we moeten toch omkleden. Dus ik vond het al een beetje apart. En toen zag ik ineens mijn manager lopen achter jullie. Toen dacht ik, oké, Tina is er. En ja, superleuk. Yes jongens, stem op mij. Waarom? Ik zou het heel erg waarderen als we hem gewoon back-to-back pakken. Dat zou ik super tof vinden. Ja, sowieso heel erg veel lof dat ik überhaupt ben genomineerd, dat waardeer ik al heel erg. Maar nu we in de finale staan, moeten we hem ook winnen. En dat kan ik alleen met jullie. Ik hou van jullie allemaal. Ja, jongens, we staan hier weer in Houten en we gaan weer een finalist verrassen. Dit is ook weer voor de categorie knapste knapperd. Ja, en deze jongen heeft meegedaan aan The Voice Kids. Ja, misschien weten jullie al wie het is. Ik in ieder geval wel. Jij? Ja, ik ook toevallig. Ja? Zullen we maar gaan? Ja, laten we het maar doen. Let's go. Julian, wie gaat het nou eigenlijk? Het gaat om Mark Floor. Zien we hem hier? Waar? Ja, dit is uit waar? De story. Dit is uit de story. Het eerste tafeltje hier met die streep. Waar? Hier. Waar? Waar? Oh ja, daar zit hij. Oh, chips. Hallo. Goedemiddag. Verrassing. Nee, je mag ook denken of het zit hierin. Ja, je mag slaan. Ja, oh. Ja. Oh. Sla hem nog maar op de grond. Ja. Gooi het eruit. Alles wat erin zit. Ja. Maak het open. Zo, wat zou het zijn? Wat zou het zijn? Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, knapste knappers. Een van de vier finalisten. Nee, joh. Ja. Ja. Echt? Och. Je zit in de finale. Dankjewel. Ja, ik wil mee. Wat gaat er doorheen? Spanning, sensatie. Vereerd dat ik hier zo knapste knapper mag zijn. Ik zit hier heel lekker te chillen met mijn manager. Want ik dacht, we gaan even uit eten. Zakelijke meeting. Dus en uiteindelijk komen jullie opeens tevoorschijn. En toen schrok ik een beetje. Ik dacht, wat gebeurt me hier? Lieve fans, jullie zien het. Een van de vier finalisten. Ga zeker stemmen. Zorg dat we deze winnen. We zijn hier aangekomen op de camping. En we gaan nu... Oh, sorry. En we gaan nu iemand verrassen die in werkelijk elke outfit goed staat. Ja. En hoe zou dat komen, Joja? Nou ja, ze is internationaal model en ze heeft al heel veel plekken van de wereld gezien. Maar vandaag zijn we lekker op de camping, ja. Want daar is zij heel vaak te vinden. Lekker gewoon, lekker normaal. Ja. Heerlijk. Nou, we gaan nu naar binnen, want volgens mij zit ze met haar moeder een spelletje te spelen in het restaurant. Dus nou ja, laten we maar kijken over wie we het hebben. Let's go. Spannend. Hallo Summer! Hallo! Die denkt ook, wat is ook een mensen. We hebben een verrassing voor jou. Ja. Zou jij deze piñata kapot willen slaan? Oké, oefen al je agressie uit. Ja. Mag hem helemaal kapot slaan. Ga ervoor. Helemaal. Oh ja, goed. Lekker. Goed zo. Gefeliciteerd.
lijstje. Nou. Tuurlijk. Had je het verwacht? Nee, omdat ik er pas heel laat achter kwam dat ik überhaupt was genomineerd. Oh. Dus ik dacht, ik ben te laat met promoten. Ja. Nou nee, iedereen heeft massaal op jou gestemd. En nu hoor je tot de finalisten. Nee, dat was echt heel random. Dit is het laatste wat ik had zien aankomen. Ja, ik ben echt heel blij. Ik vind het echt heel vet. Alle lieve fans van Tina en van mij, zouden jullie allemaal alsjeblieft willen stemmen, want het is natuurlijk heel erg leuk als ik het zou winnen. Nou jongens, we zijn nu aangekomen bij een stelletje die we gaan verrassen. De een is namelijk genomineerd, of nee, in ieder geval finalist in de categorie grootste YouTube-held. En de andere is finalist in de categorie hipste modemeisje. Ja, we hebben het namelijk over Gio en Jade. Zullen we maar gewoon die kant oplopen? Of? Ja, is goed. Laten we het doen. Ik zou niet weten wat anders moeten doen. Let's ja, want go. Volgens mij denkt Gio dat zijn manager langskomt. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zijn manager. Dat zijn gewoon wij. Dus ik ben benieuwd of hij het door heeft. Zijn vader zegt dat hij in de tuin zit. Dus daar gaan we nu met z'n tweetjes naartoe. Let's go. Hallo. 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 Hi. Ga ervoor. Oké, jij eerst. Nee, jij slaat. Slaat maar. Oh. Hey, ja. Kan ook erop staan. Maakt niet uit. Oké, die mag jij kapot maken, ja? Moet ik verder slaan? Ja, ja, doe maar. Je kan dan kijken of er iets. Oh, die eentje. Oh, twee dingetjes. Ah. Wat zou dat nou zijn? Heb ik de goeie? Gefeliciteerd! Oh wacht, ik heb niet de goeie. Oh, ben je niet zo mooi? Hoera, gefeliciteerd. Je bent een van de vier finalisten voor de Teen Awards in de categorie tofste YouTube held. Hey. En hipste modemeisje. Ja. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dank je wel. Ben ik ineens hipste modemeisje? Had ook gezien. Dankjewel voor het stemmen, denk ik, toch? Of nee, ze moeten nog meer stemmen. Oh, dus ga stemmen. Ga door naar de volgende ronde stemmen. Stem op ons. Tofste YouTube-held en tofste tienen. Nee, hipste modemeisje. Oh, maar het gaat goed. Ja, hadden jullie iets verwacht dat we vandaag langs zouden komen? Of hadden jullie echt een totaal ander idee? Ik moet zeggen, mijn vader was wel een beetje geheimzinnig aan het doen. Ja? Ja, niet verwacht. Ja. Nee, ik sowieso niet. Waar heb jij nu je award staan van de vorige jaren? Ze staan op mijn kamer. Beide op mijn bureau. Maar ik weet niet of er nog eentje bij past. Maar daar maak ik echt ruimte voor vrij, hoor. Ik vind je nou niet heel hip eruit zien van. Ik zag het toch niet aankomen. Nee, ik heb echt geen idee. Ik denk een leuk jurkje. Als het mooi weer wordt, hoop ik dat ik een jurkje aan kan doen. Jij ook? Doe je ook? Ik ben geen hipste modemeisje, dus. Genomineerd had ik natuurlijk wel gehoopt, maar of ik hem ga winnen, dat weet ik echt niet. Want ik, ja, drie keer achter elkaar winnen, dat is denk ik misschien een beetje te gek. Te gek. Ik denk dat ik hem dan gewoon bij jouw award zet. Als je ze even hierin haalt. Ik wilde net zo, moet ik ze even mee hier naartoe en dan maak ik gewoon een plankje met alle awards. Allemaal awards, ja. Ja. Waarom moeten de mensen op mij stemmen? Nou, omdat je elke dag heel erg je best doet om een vlog te uploaden. En ik vind dat dat wel een keer een award verdient. Dat jij er elke dag in voorkomt, zeker ook. Ja, dat maakt natuurlijk wel leuk. Ja, waarom mensen op Jade moeten stemmen is omdat ze er altijd super leuk uitziet. Ze doet altijd heel erg de best. Mijn kledingkast boven, die heb ik zeg maar op moeten offeren aan haar. Dus geef haar alsjeblieft die award. Ja, okay. Dat is wel waar. Jip. Je bent een van de vier finalisten voor de Teen Awards. Dat is zo knap, hè? Ja! Dat is zo lekker, hoor! Jij bent een van de vier finalisten. Leukste tv-programma. Brugklas. Jongens, we gaan checken. Stem. Waarde van jullie. Hey! Stem! Brugklas, beste tv-programma. Jip Antje voor de knapste knapper ooit. And you know what I'm saying. En we gaan sowieso winnen, man. Harika. Wie zijn de finalisten voor de Teen Awards? Brugklas!
ik wist het eerst niet. Ik dacht van, wat gebeurt hier? Maar ik dacht dat hij je bij hoorde, want hij deed opeens met die... Ik vond dit ding dus gewoon in de gang. En ik dacht, ik neem het mee, want ze zei dat we naar die andere kast gingen. Ik dacht, ik ga een beetje kloten. Ja. En toen opeens... Ja, we waren gewoon in een setup gegooid, maar dat was wel echt... Kijk, wel leuk. Ja, man. Dames en heren, vergeet niet te stemmen op Brugklas. Want dat zouden wij heel leuk vinden. En dan vinden wij jullie nog liever dan wat wij jullie nu al vinden. Nog liever! Dus guys, nu al bedankt voor het stemmen. En stem zeker nog een keer. Want wij willen heel graag die prijs thuis nemen. Much love. Wij winnen dit, wij winnen dit niet alleen. Wij winnen dit met z'n allen. Nou jongens, dan zijn we nu aangekomen bij de allerlaatste finalist. En Joya, heb jij wat hints voor de kijkers? Zeker. Het is een TikToker. En hij is dus genomineerd voor beste TikTokbaas. Hij maakt video's over herkenbare situaties en voor het opdrachten van de volgers uit. Nou, helemaal spannend. Heb jij al een beetje een idee wie het is? Ja, wij weten het natuurlijk. Maar jij thuis, heb jij al een beetje een idee? Als je denkt het antwoord te weten, doe dan even een blauw duimpje omhoog. 2021 geluid, jongens. We gaan er nog steeds voor. Zullen we maar gaan bellen? We gaan hem maar bellen, ja. Hi, Dario. Hoi. Wij hebben een verrassing voor jou. Want jij bent namelijk finalist in de categorie... Beste TikTokbaas voor Tina Sport. Ja! Superleuk, dankjewel. Had je het verwacht? Nee, echt totaal niet. En ik wist ook niet dat ik het nu al te weten zou kunnen komen of zo. Dus nee, het komt echt wel als een verrassingje. Wat ga je doen om te zorgen dat je gaat winnen? Ja, ik ga denk ik even mijn Instagram volgers en mijn TikTok volgers even oproepen om even te stemmen. En uiteraard de TikTok volgers voor deze categorie. Ja, dus, en hopen dat ze me gaan helpen daarmee. En waar gaat die staan, de trofee, als je hem wint? Waar gaat de trofee staan? Nou, die gaat denk ik een mooi plekje krijgen op mijn bureau. Naast mijn bed staat dat. Dus dan kan ik ook naar kijken. Ja, goed antwoord. Goed antwoord. En wil je nog iets zeggen tegen je fans? Even een oproepje doen? Ik ben in ieder geval heel dankbaar voor iedereen die al heeft gestemd. En wil je nou nog stemmen? Nou ja, doe dat zeker. Dat waardeer ik enorm. Dus bedankt. Nou, dat was wel een dagje, Anne. Ja, zeker. Maar we hebben wel heel veel leuke sterren mogen verrassen. Dus ja, dat is superleuk natuurlijk. Ja, zeker. En ben jij nou ook benieuwd wie er nog meer genomineerd zijn? En wie er in de finale staan voor de Tina Awards? Check dan zeker even tina.nl/awards. Yes, en de stembussen zijn ook vanaf nu geopend. Dus ga nu snel naar tina.nl/awards en stem op jouw favoriet. Want ja, anders gaan ze niet winnen natuurlijk, hè? Nee, en zet zeker ook eventjes 18 september in je agenda. Want dan vinden de Tina Awards plaats. En dat wil je zeker niet missen. Dus vond jij deze video nou leuk? Doe dan zeker even een blauw duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op Tina TV hier beneden. En Joya, misschien moet jij maar alvast even aan je outfit gaan denken voor 18 september. Zeker. Want je weet nu een beetje wie je concurrent zijn. En ja, lastig, dat is wel lastig concurrentie. Ja, nou. Goed outfitje uittrekken. Wij zien je bij de Tina Awards. Doei! Doei!